Intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Yo gasten, Steve gekomen in een nieuwe vlog en we zijn er weer onderbaren met Notto naar de Limburg. Er is ondertussen een meeting te doen. De eerste dag is voor de oldtimers en de tweede dag voor alleen maar luchtgekoelde. Wat dat is, dat weet ik nog niet, maar dat we erop zien. En dan ben ik hier met mijn compagnon, Brentje. Ja, nu staan we ineens weer de andere wel liggen. We zijn met z'n in de auto. Met de auto heb ik niet meegepakt dat we kunnen een beetje beter babbelen tegen elkaar en een beetje babbelen over het leven en over van alles en nog wat. Maar ik kan babbelen ook een keer over Junder. Dan kun je het dan tegenkomen toen in een café. Dat is allemaal gezellig. Net zo, ik kan zien wat dat al even heb in de meeting. Ja, we slapen in een heel speciaal hotelletje achter iets, eigenlijk een soort een wijntom. Ik weet niet of je dat kent. Daarin zullen we er eens moeten slapen blijkbaar. Ben ik al eens een keer curieus, ik ga dat ook even filmen en doen. Ja, allee. Tot ziens gasten. Ja, ik weet niet wat dat zal zijn. Misschien het was nou dwars uit te doen in een winkeltje of op de meeting komen, want vandaag, dat is 2 dagen, vandaag en morgen. Ja, zaterdag en zondag dus. Of tot elke filmen daar, want ja, het zal een speciaal weekend zijn. Nee, kijk, we passeren hier aan de garage van BMW en er staat niks in. Ga ik de garage kopen, dan kan ik een garage open doen, gasten. Dat ga ik doen. En gasten, we zijn hier toegekomen aan een chic hotel. Moet hier kijken. Dat is hier zo'n tuin. Ja. En kijk, er staan er nog een paar zo'n tuin. Maar dat hier kan goed in beeld brengen. Ja, kijk, hier zijn zo'n tunnen en er staan er nog. En hinter staan er ook nog, kijk. En dat is eigenlijk wat vrij speciaals, gasten. Nou ja, kijk. Nee, daar van Brandje staat hier ook schoon is. Dat is ideaal, ja. We zijn een auto bij de tunnen. En we gaan er een keer wandelen, ja. Dat is eigenlijk het was chic zo, ja. Kijk, hier met een schoon durken. Ik weet niet of je dat hier nog goed zou kunnen zien. Dan moet je dat wel. Oh. De deuren pupt, gasten. Dat spel moet hier anders wel een beetje scherp stellen, nee? Allee, ha. Wat is dat hier nu? Ja, gasten, we zijn hier een beetje aan de pataten. De camera wil ze niet hoe scherp stellen en we zaten een beetje in het donker. Maar goed, wat, kijk, we gaan dat hier even filmen, hè. Dat is hier dus die tunnen. Hier ga ik voor hier slapen, hier ga Brent slapen en mama en papa gaan daar slapen. Ja, mama en papa zijn ook mee. Ja, dat is een keer de eerste hutstapje. Topen naar de meeting. De wc en de douche in heel Zand Boutique is eigenlijk hunter verre. Ja, daar zouden we er vanaf moeten pissen, moeten we er hier door de pelouse over een draad. Ga dat hier ook even filmen, hè? Kijk. Wat is dat hier al? Als we er moeten gaan pissen, moeten we er. Ja, waar is dat? Hunter, ja. Hunter en die katjes is de wc en douche. Hé, zwaai een keer! Kijk ze! Wacht, maar een keer inzoomen, nee, maar een keer inzoomen. Ja, zwaai nog een keer! En dat zijn mijn compagnons van de reis, ja. Mama, papa en Brentje. En Lubas is ook mee van geweest. Allee, nu gaan we er een keer naar de meeting. Kijk. En ons kraam hier noemt Muscaris. Kijk. Oei, ja, we worden nog ingezoomd van eens. Potverdikke. Ja, die camera's, dat is ook nog zo niet mijn beste maat. Nee, kan ik daar een beetje mee marcheren, maar dat is het wel. Maar vind die deuren, dat is toch wel verschrikkelijk. Het roept olie, olie. Enfin, goed, tot op de meeting, gehad. Ja, we zien er op de meeting. Dat is hier toch, een vuile bak muziek. En Brentje met zijn auto, hij had al een prijs gewoon. En het was een blomme tussen zijn voor het stoel. Je mag toch zelfs achter in een prijs gaan. We hadden toen een keer toe wat dat is. Hè. Ah ja, kijk, maar dat is hier een keer toe, de meeting. Maar ik heb een tour doen, niet ook, ja. Dat is hier chic, zo, hè. Ha.
Waar is de eigenaar? We hebben prijs in met zijn auto. Hey. Ziet dat er? De eigenaar van de blauwe BMW. Ja, wacht een minuut. Hij komt. Hij heeft zijn sloot. Ah, dat wel. Ja. En ik Geef hem een applaus aan mensen. En is het gedaan? Hij is nog een film, maar je moet nog blijven staan. Hè. Ja, we zijn hier juist weer van in een meeting. Hey, kijk, Brentje is hier nu aan het driften met een overzot. Wow. Ja, dat hebben we weer goed gedaan. Brent heeft met zijn auto een prijs gewoon. De eerste meeting dat doet met zijn auto, hij weet wat vrij aan de prijs. Hey, dat is chic, hè? Proficiat, Brent. Merci. Kijk, dat was de live reactie van Brent. Nu goed, wat, we zijn nu onderbouwd naar een chic hotel weer, we moeten nog wat weten. En nog een stapje doen, ik weet niet wat dat nog allemaal gaat filmen. Maar morgen is er dus weer een meeting en gaat dat veel meer Volkswagen en Volkswagen en kevers zien, ik zeg wel goed. Dat is eigenlijk specifiek Volkswagen luchtgekoeld wat dat zijn. Dat ook wel de moeite zijn. Ik heb al gezien dat er een drone in de lucht hangt. En ik heb opeens, dat moet ik ook hebben. Ik ga kijken van een drone aan te schaffen gasten. Of een helikopter, ja. We kunnen het nog zien, hè. Nu goed, wat, tot morgen, hè. Of tot ziens, want dan zien we nog wat tegenkomt met ons avontuur. Ja, salut. Goedemorgen, gasten. We hebben er hier in die tennen geslapen. Waar staat ze? Daar is de tennen. Ah, daar is het, kijk, daar staat dus tenneke. Ja, dat was nog een twaalf gasten. Dat was een matrasje, keihard. Mijn voeten aan de heel aan tegen de routine te botten. Ik was heel benauwd dat ik dat ging uitbussen uit dat bed, want ja, dat was nog redelijk diep, hè. Dat was niet in een normaal bed, dat was maar 2 meter zo. Hoe heb je geslapen, Brentje? Ik ga goed te slapen. Ah, kijk, zijn Brentje goed slapen. We gaan hier toen nog gaan driften met een, gaan naar de meeting met een 30, heel verstandig, lekker Olsan. Ja, we gaan het wel zien dat dat dan wat is voor te filmen en anders zou nog het wat sneller een beetje dom gaan doen. Hè. Allee, tot in de rij. Oh, maar vind toch. En voilà, we zijn onder baan naar rust. In de meeting, dat was 2 keer niet. Het is stipt weer. Heel sareen, heel interessante boutique. En eigenlijk heb ik enorm veel hoesten achter een crème. Maar echt niet normaal, hè. Ik heb hoesten achter een crème. En het is zelfs zo erg dat ik een beetje sep ben dat ik geen crème kan eten. Moet ik wel een keer filmen, wel een keer een sfeerbeeldje filmen. Kijk. Regen. Kijk, en daar is het mijn moederbox, hè. En die daar in de spiegel, hè. Hij heeft veel hoesten lekker crème achter ik. Oei. Oh, kijk, vent. Het is hier al zo triestig, hè, dat we de oren door elkaar beginnen te slaan. Pah. Moment toch, ik ga content zijn als ik een crème kan eten vandaag. En voilà, het weekend is gepasseerd en Brentje gaat nu naar huis met zijn auto. Met een auto heel het weekend is stal gebleven. Nesta, je gaat niet naar de auto. Ah, Brentje, wat vond u... Oei, lijkt me de micro weggegaan. Ah, van eerst dat mijn micro al ligt. Wat vond u van het weekend? Ik vond dat een heel tof weekend, kijk. Je vond We het gaan chill. dat meer doen. We gaan dat meer doen, voilà. Dus meer weekends is meer vlogs. Voilà, draai maar de route. Ah, wist je als je wilt weer starten. Zeg, kom veilig tussen en tot de laatste keer. Salut. Nesse, je is me weg. We gaan er nog een keer filmen, ja, met onze school hier. Je is hier alweer een gasten. Je moet weer een keer zot doen. Wij man nog. Zeg, wel. Dat is hier geen kermis, hè? Salut. En voilà, Brentje is weg. Stefan, bedankt voor het kijken naar de vlog. Even, het zeker weer niet te liken en te abonneren en heel de ruit. Allee, tot en draaien gasten.